er in de peel, de kelselen misschien. Van Roy weet te slapen, maar dit is het begin. Op 1000 sterren stralen op ons Gooise land. Vastelovend maakt ons wakker en neemt ons bij de hand. Als de dagen weer gaan leggen en den haas zijn oren spitst, het durft zich weer het kleuren in bierhaas rood en wit. We komen nou weer samen, groot en klein met allemaal. Want als de klokken luien, dan komen wij eraan. Dan komen de hazen, dan komen de hazen eraan. Weer even de glazen, huf de glazen en dan komen de hazen. Die razen de vaste lopen, ja echte pielhazen, die houden ervan. Dan komen de hazen, dan komen de hazen eraan. Weer huffen de glazen, huf de glazen en dan komen de hazen. Die razen de vaste ogen lang, ja echte pielhazen, die houden ervan. Ja, echte pielhazen, die houden ervan. Met deze ballade nam Roel samen met zijn adjudant Jules en Leon afscheid als prins van de Pielhaas. En dan werd hij opgenomen in de APK. Ja, het was een waanzinnige avond. Voor ons was het ook spannend. We hadden een ekje. En ja, dan moesten we toch wel ontzettend veel van onszelf laten zien en huren. Dus dat was voor ons spannend. Maar ik vond het ook wel kei mooi georganiseerd door commissie PP. Super opgeluisterd door de raad. Ja, het was een waanzinnig mooie avond. En nu? Wat gaat er nu gebeuren, denk je? Ja, nou ben ik opgenomen in de APK. En ik heb nou al een beetje van die club met mogen maken. En als dat er verboden is, dan maakt mijn borst wel nat. Kei mooi. Maar er moest zaterdagavond natuurlijk wel een nieuwe prins ten tonele verschijnen. Er volgde een zoektocht door de woeste binnenlanden van Papua-Nieuw-Guinea naar een uiterst zeldzame pielhaas. En die werd uiteindelijk gevonden. En tot ziens, adjudant de Goos! Barry Fransen! En John Pielers! De 27e van de tiende die 1970 geboren en getogen van Maximum Robert Antonius Maria As, regeer onder de naam Prins Rob de Eerste! Hoe lang heeft het geduurd voor je ja zei? Niet lang. Niet lang. Ik ben een hele groot jong, maar de tranen rolden me over de wangen toen ze me kwamen vragen. Dat is echt een jongensdroom dat nu komt. Als klein manneke stond ik in de jeugdtent. En als daar dan het grote trio met de raad van Elden Vaars binnenkwam, dan viel bij mij het muntje lopen. En nu mogen wij hier zelf staan. Dat is echt iets ja, onbeschrijfelijk moois. 2 oktober kwamen ze bij mij aan de deur. Dezelfde avond zien ze nog bij Twan aan de deur geweest en een dag later bij Barry. En toen zien we op 8 oktober hebben we echt elkaar voor het eerst gezien. En toen wisten hun ook wie de prins was en hun Ger als adjudant wil hebben. En toen is het hele circus begonnen. Een hele achtbaan waar we in zijn gekomen. Een fantastisch mooi traject. Het weer nou ook wel tijd dat we eruit mogen. Want we tot aan half 9 ging het goed. Dan is er niemand echt met de vaarslaven bezig. Maar dit zijn toch wel 3,5 hele lange werk geweest. Ja, je komt gewoon, je gaat eind in het werk en dan ga je een vergadering met de Prinsenkeuzecommissie.
En dan krijg je eigenlijk een soort takenpakketje met. En daar worden gewoon taken met gegeven. Nou, voor den datum moet je dit geregeld hebben, voor den datum moet je dat geregeld hebben. Je moet aan de gang met een medaille, je moet aan de gang met een liedje. Dus samen, in de ene week zaten we met de PKC, de andere week zaten we samen. En dan gingen we samen brainstormen van, ja, wat willen we eigenlijk, wat wel. En, Wat betekenen die twee jongens die naast je staan? heel veel, heel veel. Ik ken Twan al vanaf mijn vierde, denk ik. We hebben samen zien we naar de kleuterschool geweest. Barry ken ik iets minder, ik denk vanaf een jaar of 13, 14 dat wij elkaar kennen. Maar dit zijn kels die mij door dik en dun kennen en ik ken hun door dik en dun en fantastisch, echt. Ja. Ja, vooral dik zet Leon achter. Ja. Nee, geen mag dat zeggen, Leon. Dik voor elkaar. Dik voor elkaar, echt waar, echt waar. En ik heb ook niet lang hoeven te denken voor toen ze de vraag stelden van wie keer met adjudanten wil hebben. Stel eens voor dat de vraag gesteld was, wist ik dat ik zei, dat moeten Barry en Twan worden. En ook heel blij dat ze allebei ja hebben gezeten, want dit is iets... Je kunt wel jongens van binnen de vereniging vragen, maar deze jongens komen allebei van buiten de vereniging. En om die op zo'n reis met te mogen nemen, dat is fantastisch. Twan, wat betekent dat voor jou? Ja, ik vond het natuurlijk fantastisch. Ik ga wel meteen in de gaten. Ik denk dat moet van Rob komen. Maar toen er aangebeld weer, ik leid eigenlijk niet meer in nest, maar toen er aangebeld weer, ja, dan loopt het naar beneden en dan werd al eigenlijk, je kent die snoetjes, dan denk je, ja, die komen iets vragen en je weet eigenlijk al wat ze komen vragen. Ja, en dan hoef ook ik niet lang na te denken, dan kijkt eens een keer naar mijn mechje toe, of ze het ook goed vindt. En die knikt een keer en dan beginnen we eraan. Dan gaan we met alle volle teugen het traject in. Ja, ik heb er geen minuut over na moeten denken. Sterker nog, ik heb er een dag over na mogen denken. Maar ik moet echt eerlijk zeggen, ik heb het altijd vanaf de zijkant metgemaakt. En het is een ongelooflijk eer, maar ook fantastisch dat met deze twee kels dat in het hart van de vastelavond mogen vieren. Dat vind ik echt geweldig. Echt bijzonder om mee te maken. Een bijzondere avond was het ook voor Leon. Nadat hij als adjudant was afgetreden, mocht hij voor de eerste keer een nieuw trio presenteren. Een belangrijk trio. Want hiermee moet Vos Leon zijn eerste carnavalseizoen op pad. Ja, die keuze daar heb ik totaal geen invloed op. Dat zal we dat voorop stellen. Dat doet de PKC. Dat is een aparte commissie van hele wieze mannen. En die denken over nee prins. En die gaan het dan vragen. En op een gegeven moment dan hebben ze iemand gevraagd. En hebben ze een adjudanten gevraagd. En die hebben dan een... ja, en dan mag ik ook een keer komen kijken wie het is. Ja, ik had geen mooier trio kunnen wensen als deze kels. Toen ik de eerste keer kennis maakte met deze kels. Ja, ik was echt zo blij. Want ik denk, ja, dit kan niet meer verkeerd. Echt geweldig, wat een mooie kels. En ja, de grootste knuffelbeer van Venray, als er en het attente mens is in Venray, dan is het Robbie wel. En dan Twan en Barry erbij. Echt, ik kan me ruimen van jongens ervan. Ik ben geen echte Rutse jong geboren. Ik voel me wel een echte Venray, maar ik kan me niet voorstellen hoe dat moet voelen voor die jongens. Ik ben zo blij en gruts voor die jongens. Fantastisch. Na de felicitaties van familie, vrienden en bekenden komt prins Rob de foyer in waar het feest kon losbarsten. Deze vastelavond is het een meneven. Ben gruts en vier met ons het leven. Vastelavond samen.